Goedenavond, meneer Koens. Hoe is het leven van een partijvoorzitter in coronacarantaine? Wel, toch helemaal anders. In de thema's waarmee je bezig bent, gaat nu alleen maar over corona, uiteraard. Zowel Vlaams federaal als ook lokaal. Ik ben ook burgemeester in Damme, waar we elke dag crisisvergadering hebben ook. Maar het is ook allemaal virtueel, dus de verplaatsingen zijn tot een minimum herleid. Ook morgen de superkern is via Zoom. Dus we blijven thuis of op het gemeentehuis in Damme. Vandaag een heel hoog cijfer bij het aantal doden, bijna 500, alles bij elkaar gerekend. Dat komt binnen bij mensen, ook bij u? Ja, absoluut. En we merken ook meer en meer iedereen toch mensen in hun omgeving die ofwel overlijden ofwel erg ziek zijn. En dat is voor de meeste mensen in de samenleving en voor ons ook allemaal zeer erg om dit te moeten plaatsen. En ik denk dat we er allemaal moeten nu samen proberen de moraal hoog te houden om die mensen te helpen die daarvoor zorgen dat het toch probeert de boel te bedraaien. Ja. Goedenavond, meneer Gandoen. Zelf ziek geweest? Ja, ik had iets te pakken. Ik weet niet wat ik te pakken had. U bent niet getest? Ik ben niet getest. Ik ben 3 weken thuis moeten blijven. Nu gaat alles perfect normaal. Blijkbaar had ik symptomen die zouden kunnen wijzen op corona. De laatste week was eigenlijk de meest angstaanjagende die ik tot nu toe in mijn leven heb moeten meemaken, jammer genoeg. En dat was vooral een kortademigheid, dat gevoel dat je niet volledig kunt doorademen. Ik denk dat heel veel andere mensen dat ook aan de hand hebben gehad. En dat gaat mij bijblijven voor altijd, omdat dat u op dat ogenblik zo fel raakt, omdat je dan eigenlijk aan alles begint te denken van wat had ik allemaal kunnen doen of wat zou ik nog allemaal willen doen? En ik denk dat dat gevoel bij heel veel mensen angst aanjaagt. U werkt bij de vakbond in de provincie Limburg. Ja. Zwaar getroffen provincie, coronavirus bedoel ik natuurlijk. Inderdaad, wij zijn disproportioneel getroffen, jammer genoeg. Mijn provincie bloedt op dit ogenblik. En mijn steun en mijn medeleven gaat naar al die mensen die hun naasten hebben moeten verliezen. Dat is verschrikkelijk om mee te maken, zoiets. Ja. Goedenavond, Isabel Albers. Ja, u bent er al eens geweest in coronatijden, dus ik heb u eigenlijk al gevraagd hoe het is om een krant te leiden. 4 weken geleden net. Ja, toen het allemaal net aan het opstarten was. Maar het is nog altijd van thuis uit proberen te werken. Ja, absoluut. En toen hoopten we nog, zoals Van Ranst zei, om van een hele grote ramp een grote ramp te maken. Maar we zien vandaag dat we meer dan 3000 doden hebben. Ja, dan moet ik toch denken aan het parlement. Begin maart was het, geloof ik, toen Steven van Gucht en Maggie de Blok rekenden op worst case scenario, 700 mensen die misschien op intensieve zouden moeten opgenomen worden. Ja, dan komt dat cijfer van vandaag wel heel hard binnen. En dan zie je dat worst case scenario vele, vele, vele malen erger is geworden. We hebben ons elke keer opnieuw moeten aanpassen. Ja. Dat is hier ook al een paar keren het verhaal geweest. Nu goed, het beheren van een pandemie als diegene die we nu ondergaan is geen makkelijke opdracht. Niet voor artsen, niet voor virologen en zeker niet voor politici. En een democratie besturen, dat is meestal een traag proces en daar krijgen politici vaak ook kritiek op, terwijl er nu heel snel moet gereageerd worden. En die snelheid die gaat soms ten koste van de kwaliteit. Een bijkomend probleem voor de woonzorgcentra. De beloofde testkits die de federale overheid heeft geleverd, blijken niet allemaal in orde. Ik start met slecht nieuws. Ik heb vorige week vrijdag een lot van 3 miljoen FFP2-maskers in ontvangst genomen in Luik. Op 8 april heeft de FOD Volksgezondheid met een PV vastgesteld dat de geleverde maskers niet voldoen. Dit is een zware setback. Wel, ik blijf hameren op een dagelijks overleg, ook met experten, met de Vlaamse overheid, met iedereen die iets kan doen. Ja, wat we eigenlijk al sinds het begin een beetje missen. Ik heb vandaag hier een taskforce in het leven geroepen die vanaf morgen elke dag zal samenkomen. Waar ook het materiaal, het beschermingsmateriaal aan de ene kant, maar ook ander materiaal aan de orde zal zijn. Le policier doit évidemment aussi bénéficier d'une protection. J'ai également fait le nécessaire pour que nous achetions nos propres masques de protection. Ja, we zitten in een heel complexe internationale markt waar elk land op zoek is naar dezelfde materialen. Er is een enorme competitie ontstaan om die materialen te krijgen.
Ja, meneer Gandoel, een beetje een overzicht van de week, maar die woonzorgcentra vandaag raakten ook bekend. 45% van de doden in Vlaanderen, 40% van de doden in heel het land vallen net in die woonzorgcentra. Geen sussende woorden meer, hebben de vakbonden vandaag laten weten. Geen sussende woorden en heel terecht, want de vakbonden zijn niets anders dan het mondstuk waar de werknemers mee praten. Waar ze zich mee uitdrukken. En dus wij zijn genoodzaakt om die boodschap te brengen. We hebben die al vorige week al proberen en douce te brengen, te zeggen van mannetjes, het is goed geweest, maar nu mag het serieus worden. Nu mag je toch een keer eens wat leiderschap tonen. Een 48 uur krijg je natuurlijk weer een verergering van de situatie. Op het terrein, de mensen die de zorg moeten leveren, op het terrein in de woonzorgcentra, die mensen zijn razend. Het was eerst, waren de mensen bang, maar nu zijn ze razend. En die situatie is onhoudbaar. Daar moet iets gebeuren. Op wie zijn ze razend? Op lack of leadership. Daar is fundamenteel een probleem van leiderschap in dit dossier. Ik ga niemand persoonlijk ad hominem aanvallen, dat doe ik niet, dat is niet mijn stijl. Maar je kunt niet langs het plaatje kijken dat hier fundamenteel een probleem is van leadership. Voor zover als ik weet, de bijzondere wet van 1980 zegt dat de federale regering collegiaal een consensus alle dossiers beheert. Dus in dit geval kijk ik naar de Vlaamse regering enerzijds en naar de federale anderzijds. Daar zijn hier fundamentele fouten gemaakt. Dat is onbetwistbaar. En er is wel degelijk gewaarschuwd lang geleden. Een van die van de organisaties, Orpea, toch niet de eerste beste, dat is een grote organisatie, op de markt van de woonzorgcentra, heeft 3 weken geleden al geëist dat er een taskforce zou komen. En er zijn nog andere belangrijke stemmen. Ik zeg nu maar iets. Ivan van de Kloot, die toch niet de eerste beste, dat is niet de eerste beste econoom die zomaar gaat komen klagen en zagen op tv of op de radio. En die man bijvoorbeeld heeft ook al verschillende keren laten weten in opiniebijdrages, in video-interviews, van jongens, dit is geen zwarte zwaan. Een zwarte zwaan is iets wat plots uit het niets zich voordoet, waar niemand zich op kan voorbereiden. Dit was geweten in december 2019 en er is niks gebeurd tussen 2019 en maart 2020. Okay. Meneer Koens, een gebrek aan leiderschap. En er wordt naar regeringen, dus naar politici gekeken. Ja, ik denk dat het belangrijk is dat er gekeken wordt naar wie wat verantwoordelijk is. Dus, en ik denk sowieso dat de crisis van die aard is en zo erg is op verschillende vlakken, dat we achteraf een onderzoek zullen moeten doen naar wat er allemaal fout is. Een onderzoekscommissie? Ja, absoluut, een onderzoekscommissie. Ook op het Vlaamse niveau, want dat is Wouter Beek. Maar het gaat niet over personen, denk ik, op dit moment. Want dat is mogelijk dat daar conclusies moeten uitgetrokken worden. Maar de crisis is van die aard. Met alle gevolgen, u zegt het was te voorzien of niet. Ook die vraag moet gesteld worden. Hoe zijn onze structuren daarop aangepast of niet? Hoe zijn onze beslissingsniveau in geval van crisis? Wie, wat is er gebeurd? Dus ik denk dat dat sowieso zal gebeuren. Ik denk dat het op vandaag niet de bedoeling is om nu deze of gene persoonlijk aan te vallen, omdat dat niet oplost. De oplossing moet zijn dat we proberen, de verschillen die er zijn, want er zijn verantwoordelijkheden die liggen voor een stuk overal. Ja. Die liggen voor een stuk lokaal, die liggen voor een stuk ook bij inrichtende machten, van bedrijven, van instellingen enzovoort. Die liggen Vlaams uiteraard, en die liggen ook federaal en misschien zelfs Europees. Dus overal ligt er wel maar iets. Maar daarmee zegt u eigenlijk, als u nu al zegt, ja, we gaan dat onderzoek, we gaan er zelfs een onderzoekscommissie voor installeren, er zijn fouten gemaakt, hè? Ja, maar u denkt toch niet dat we hebben al verschillende crisissen meegemaakt in een samenleving en elke keer opnieuw wordt er over een onderzoekscommissie gepraat. Dat voor die situatie nu, op vandaag, die zo dramatisch is, met zoveel mensen die gestorven zijn, dat we dat niet gaan onderzoeken. Als we daar geen lessen uit leren, dan gaan we helemaal fout bezig zijn. Ja, dus dat moet gebeuren. Een crisis is chaos en een chaos gebeuren laat de mensen steken vallen. Maar hier, ik ben het helemaal eens met meneer Gandoel. Hier zijn er echt wel grote fouten gemaakt, denk ik. Of in elk geval heeft men heel laat ingegrepen. Het noodplan van minister Beke, zijn taskforce, is van eergisteren. Ja. Ja, dat is too little, too late. De uitdrukking komt van een ex-collega die zijn twee ouders op 2 dagen tijd verloren is in een woonzorgcentrum. Too little, too late. En dat is het gevoel wat de mensen die er werken hebben, maar dat is ook het gevoel van de mensen die er verblijven, van kinderen die hun ouders daar al ook een maand niet zien. We hebben gedacht van, kijk,
de ouderen die daar zitten, daar is de lockdown vroeger gegaan. Dat was een goede beslissing. Ze zitten daar veilig, maar niks was minder waar. Er was geen beschermingsmateriaal, er zijn geen schorten. De mensen zijn niet opgeleid om op die manier om te gaan met zo'n virus. En al wat kon verkeerd gaan, is verkeerd gegaan. En toch zeggen politici, ja, op dit moment de experts. Hè, we luisteren naar de experts. Ja. Het zijn de virologen die het land leiden op dit moment. Ja, maar zorgpersoneel wordt de frontlinie ingestuurd zonder bescherming. Basic bescherming. Ja. Dat is alsof je soldaten naar een oorlog stuurt zonder een geweer. En dat hebben die virologen trouwens even goed gezegd. Hè. Het is niet, ik vind dat een beetje een flauw excuus. Vooral de minister-president van de Vlaamse regering schermt telkens bij alles wat hem zegt. Ja, maar ik luister naar de virologen. Ja, de virologen, hè. De virologen. Hè. Ik doe wat de experten mee zeggen. Ja, onzin, hè. Kijk, als het hier gaat om beschermingsmateriaal. Beke heeft begin van de maand maart vrij snel overgegaan tot het afschermen van de woonzorgcentra enzovoort. Dat is een goede beslissing geweest. Maar het verhaal van de beschermingsmateriaal, dat was al ervoor. Dat probleem stelde zich al ervoor. En op een gegeven moment had je dokters die zeiden, de dokters van de expertengroep zeiden, oh, wacht even, we gaan eerst de mensen in de ziekenhuizen voorzien. En dat is ook een beetje logisch. We gaan eerst hun voorzien van de maximale beveiliging, want dat is nodig. Mijn vrouw is verpleegster, ik weet wat dat is. Maar er werd niks met geen woord meer gesproken over de woonzorgcentra. En die mensen daar, mijn schoonzus werkt in een woonzorgcentrum, die zeggen van jongens, wij moeten ons beredderen met derde wereldmateriaal. De politici zeggen inderdaad vaak, we luisteren naar de experts, we baseren ons, maar hadden we niet meer naar de experts moeten luisteren? Wel, de expert, de virologen bestaan ook niet. Je hebt natuurlijk een aantal virologen die niet altijd eenduidig ook zijn. Dat is één zaak. Twee, de politiek moet inderdaad proberen de crisis te beheersen en aan te pakken. Dat is duidelijk. Ik reageer toch ook een beetje op de opmerking dat het pas van gisteren is. Dat is niet waar. Dus de federale, de Vlaamse regering zijn al een tijd bezig met een aantal zaken te doen. In het begin was er zelfs nog Okay, ja, maar nee, dat is een taskforce nu. Maar de lockdown van de woonzorgcentra is al een tijd geleden gebeurd, 12 maart. Ook de federale regering heeft... We hadden zelfs nog geen regering, maar men rapte in de crisis toch nog een regering gevolgd met 10 partijen. Er is een constructie, je kunt daar allemaal veel over zeggen, maar uiteindelijk is dat goed begonnen en zijn de 10 partijen... Wat ik verrast over was, is dat de laatste week er terug politiek-politicien begint te spelen op een moment dat dat absoluut niet aan de orde is, omdat de mensen op het terrein vragen dat niet. De mensen vragen oplossingen, zoals u zegt, voor een materiaal. Dit moet zijn en het materiaal moet er komen. Politiek politicien gaat. Want je ziet dat heel veel mensen, beleidsverantwoordelijken uit je woonzorgcentra zelf enorm aan de alarm. Ligt het aan de structuren van ons land? Woonzorgcentra liggen bij Vlaanderen, dat is de Vlaamse overheid, federale overheid is met de ziekenhuizen. Maar je ziet in deze crisis, het is een wereldwijde crisis en elk land heeft het moeilijk om dat virus te baren. Zijn wij niet slechter gewapend dan andere landen? Maar je ziet wel dat er een aantal mankementen naar boven komen die hier... typisch Belgisch zijn, maar die ons in elk geval niet helpen. En één daarvan is versnippering met 8 of 9 ministers die verantwoordelijk zijn voor gezondheidszorg en alles wat erbij kijken. Dat moet je inderdaad, en dat vind ik een interessante oefening die we sowieso moeten maken, die trouwens een prioriteit is, denk ik, gezondheid in het algemeen in de samenleving. Dat blijkt nu ook uit de crisis. Maar als je ziet landen zoals Duitsland, Canada, Zweden, is de gezondheidszorg zeer lokaal georganiseerd. En dus het feit dat het hier versnipperd is, dat die keten niet op één niveau gecoördineerd kan worden, denk ik dat een issue is. En dat was niet de bedoeling. U weet, de woonzorgcentra, men spreekt daar nu over, die zijn pas in 2014 naar Vlaanderen overgekomen. Ja. In het kader van de staatshervorming toen. En toen dacht men, goed, dat is een ouderen... Dus eigenlijk een fout als je dat nu bekijkt. Nee, dat men had ik dat niet. In één hand dat moeten weet ik niet, houden. Want de preventie zegt Vlaanderen... Misschien moet je zelfs nog verder gaan. En dat de, zesde staats- bij de, mensen. De zesde staatshervorming heeft inderdaad gezorgd voor een zekere homogenisering, want daarvoor was al miserie. Daarvoor was die versnippering al is het maximaal. Een stuk gecorrigeerd, maar dus niet die is een klein beetje gecorrigeerd. Maar zoals ze zeggen, gouverner c'est prévoir. In dit geval was er non-governo en 0,0 prévoir. Dus wat dat betreft, er is hier een opdracht voor de politiek om na te denken over... Jongens, de volksgezondheid, gezondheidszorg is de meest versnipperde departement van alle departementen die we hebben in dit land. Ja. Dus hier zijn 8 ministers en 1 staatssecretaris mee bezig. Krankzinnig. Dus je kunt onmogelijk naar een homogeen, gecoherent beleid gaan. Hier gaat je moeten kiezen.
Of je gaat naar een verdere federalisering, zijnde dus subsidiariteitsprincipe zo lokaal mogelijk. Ja, wat meneer Koen zegt. Of je gaat naar het voorstel van Maggie de Blok, en dat is het herfederaliseren. Ik ben niet voorstander van dat laatste, maar belos daarvan. Maar het herfederaliseren, dus eigenlijk terug centraal vanuit zogezegd vanuit België. Nee, maar een van de elementen, dat is toch belangrijk, is de aandacht die men heeft voor de woonzorgcentra. Ja. Dus toen die in federaal nog waren, was de prioriteit zijn ziekenhuizen. En daar moet men mee opletten. Dus die woonzorgcentra die zijn van 1,7 naar 2,2 miljard gegaan in de tijd dat ze bij Vlaanderen waren. Dus 25% bij, omdat die ondergefinancierd werden. En nog, hè, er moet daar nog meer in geïnvesteerd worden, omdat onze bevolking ook veroudert. En dat dus de aandacht zijn ook regionaal verschillend. Dus ik denk dat u gelijk hebt dat we die keten zo nabij moeten houden van preventie die Vlaams zit. En dus dat moet ook consequenties hebben. Hoe meer dat u daaraan doet, hoe interessanter dat kan. Maar is het een momentum, zou dit een momentum kunnen zijn om dingen te gaan veranderen? Ja, nu niet, maar zodra we die crisis een klein beetje onder controle hebben... Maar je zou ook verder kunnen gaan... We horen al zo lang het verhaaltje van staatshervorming. Dat is een kwestie van homogene bevoegdheden. In de ene of de andere richting. Maak het efficiënter, maak het coherenter. En dit is een voorbeeld van niet coherentie. Maar ik ben er ook niet van overtuigd dat we het dan allemaal maar op het federale niveau moeten brengen. Want dat heeft ook bewezen dat het niet altijd de juiste oplossing was. Maar maak het coherenter en zorg niet dat de ene naar de andere kijkt. Want ik wil er ook op wijzen. We hebben niet alles wat we gedaan hebben in deze crisis was slecht. Ik vind niet dat we mogen zeggen dat er is zeker lack of leadership. Helemaal met u eens. En ik denk dat de politiek een klein beetje te veel kijkt naar de virologen. Ze moet heel goed luisteren naar wetenschappers. Heel goed die vakkennis tot zich nemen. Maar uiteindelijk moet de politiek dan wel in staat zijn om beslissingen te nemen. Ja. Wat hebben we goed gedaan bijvoorbeeld? Dat is, denk ik, hoe we onze ziekenhuizen hebben omgebouwd. Hoe we daar op korte tijd voorsprong een battleplan hebben uitgebouwd om die intensive care bedden... En dat is vrij goed gelopen. Eigenlijk bovengemiddeld goed. Als je kijkt naar andere Europese landen, we hebben hier voorlopig hele hoge sterftecijfers, maar we hebben geen mensen die in gangen liggen te creperen. We hebben geen taferelen zoals in Bergamo. Dus dat is tot nu toe vrij goed gegaan. Maar dat is ten koste gegaan van een aantal andere dingen. En toen wij 2 weken geleden met de krant aan de alarmbel trokken over de woonzorgcentra en zeiden van dat, pas op, en er gaan een aantal mensen ook niet meer naar ziekenhuizen gebracht worden, enzovoort, enzovoort. Heeft men van op het kabinet dat heel erg proberen toedekken, ook naar andere redacties gebeld om te zeggen, maar dat is toch niet helemaal zo. En ondertussen heb je gezien hoe het geëxplodeerd is. U gaat nog reageren, meneer Ik wil nog iets toevoegen. Iedereen heeft nu de mond vol en er hangen witte lakens aan in de ramen van de mensen op straat, enzovoort. En iedereen gaat om 8 uur een keer eens een applaus geven. Dat is allemaal fijn en wel. Maar mag ik er ook aan herinneren dat de witte woede al jaren bestaat in België. De verpleegkundigen, de zorgkundigen, de zorgpersoneel komt al jaren op straat voor betere arbeidsvoorwaarden en voor betere loonsvoorwaarden. De mensen die nu zorgen voor die bejaarde mensen in de woonzorgcentra, dat zijn een van de slechtst betaalde van dit land. Je kunt toch niet blijven volhouden en zeggen van... We gaan terug naar een soort status quo-situatie post-corona. Nee, ik vind, als iedereen het meent met dat gedoe, met dat respect voor de zorgkundigen en voor de zorgpersoneel, be a man about it en laat dat een keer eens ook merken. Een departement dat trouwens al heel lang in de handen van uw partij is, hè, op Mieke Vogels na, tussen... Ja, op Vlaams niveau, maar op federaal niveau op andere partijen. Maar als we dat is in elk geval zo. Maar ik volg de redenering. Dus het is niet zo, en vandaar dat ik toch zeer, want er is een debat rond een premie geven, een eenmalige premie of zo. Ik denk dat de mensen daar echt niet op liggen te wachten op vandaag. Die mensen willen materiaal, willen beschermd, willen veilig werken, enerzijds. Maar anderzijds willen ze fundamenteel geapprecieerd worden. En ik denk dat we die lesson to learn, wat lessen toe nee, maar er zijn een aantal. En dat is er toch één van. En dat is op verschillende vlakken uit te drukken. Arbeidsvoorwaarden, de combinatie woon-werk, woon en leven enzovoort. Dus hoe dat je het doet en hoe dat je uiteraard verloond wordt. Ik wil daar graag aan toevoegen dat we in België geen gebrek aan middelen hebben.
ook niet voor de gezondheidszorg. We zitten nog altijd met een overheidsbeslag van 50% of meer. Dus dat is nog altijd gigantisch. Als ik Paul Magnet dan hoor zeggen van ja, al diegenen die gepleit hebben voor een minimal state, dan denk ik, welke minimal state? We hebben nog altijd een overheidsbeslag van ruim 50%. Dus dat zou moeten volstaan. Het probleem in België is de besteding van die middelen. Dat die niet altijd naar de essentiële... Voor we naar de economie gaan, wil ik toch eens even aan de andere kant... Van de groei, inderdaad, zit vooral bijvoorbeeld in de overmatig gebruik van geneesmiddelen. Maar daar kun je dan zonder, als je daarop inzet, dan krijg je middelen vrij die dan misschien voor mensen kunnen gebruikt worden. Dat lijkt mij laten we eens eerst kijken naar de andere kant van het land. De taalgrens bedoel ik dan. Want veel Franstalige partijen maken zich nu, verwees er al naar, de PS kwam met een plan, maken zich klaar voor de periode na de crisis. En kijk eens even mee naar het filmpje dat de liberale partij, de MR, maakte. Voilà déjà un mois que nos entreprises ont baissé le rideau et que nos entrepreneurs souffrent avec la perspective de lendemain difficile. Entreprises, hôtels et restaurants, coiffeurs et soins de la personne, stades et arènes sportives, secteurs touristiques, artistiques, événementiels, moyens de transport. Nous sommes isolés, en famille mais privés de nos proches. Amis, collègues, souvent impuissants, nous sommes réduits à attendre l'issue de cette crise sans précédent. Mais après la grisaille, sonnera l'heure du renouveau. Ensemble, pour un monde ouvert, une Europe unie, une Belgique forte. Ja, mevrouw Albers, hoe kijkt u naar dat filmpje? Het is bijna verkiezingen als ik dit zo zie. Ja, presidentieel, na la grisaille komt de renouveau. Dat is een prima boodschap, maar niet voor nu. En niet op dit moment van de voorzitter van de partij, van de premier, die op dit moment met haar noodregering, met haar regering, moet leiderschap tonen en moet oplossen wat er nu op het terrein moet gebeuren. Dat is zorg dat er gels zijn, zorg dat die maskers dat die opgelost worden, zorg dat die eerste nood gelenigd wordt. En fundamenteel ben ik het natuurlijk eens met meneer Boucher dat we nadien heel hard, tous ensemble, gaan moeten die veerkracht tonen en die economie terug van hieruit terug opbouwen. Komt wereldvreemd maar kom nu niet met een duurgemaakte, gestileerde spot op een moment dat je... zoals vandaag, 500 doden moet rapporteren en dat de mensen in de zorgcentra dat ze moeten gaan een bril van een lasser gaan lenen van een buurman om nog te kunnen gaan werken. En dat vond ik ongepast. Ja, meneer Gandoulou, hebt u ernaar gekeken? Ik deel dezelfde mening als mevrouw Albers. Dit is wereldvreemd. Het is echt... dit is theater. In mijn ogen is dat zeer slechte theater. Op de slechtst mogelijke moment, het moment waarop mensen hun naasten verliezen aan een verschrikkelijk virus, en dan kom je af met een boodschap, vooral die politiciën is, want het laatste beeld dat je ziet is natuurlijk een zogezegd sterk België. Ja, en we hadden het daarnet over die gezondheidszorg die je naar de ene of naar de andere, hier is geen twijfel over. Ja. Dat is een politiek statement. Absoluut, in die zin. Zonder meer. En totaal misplaatst. Ja. Hoe hebt u er naar gekeken? Wel, ik denk dat het goed is dat u het opmerkt, of dat het eens in Vlaanderen opgemerkt wordt, dit soort filmpjes, en ook hoe het politiek leven in Franstalig België soms zich afspeelt. En dus dat heeft een zeer sterke invloed van Frankrijk. En dat zien we soms te weinig in Vlaanderen. Maar het presidentieel regime waar u naar verwijst, dit soort toespraken, dat is Frans. En dat doet men de laatste tijd meer en meer. Maar die timing zit toch helemaal... Ja, die timing, dat is natuurlijk iets anders. En de boodschap van hoop is goed, maar de boodschap van politiek daarin en recuperatie en ook de timing van de film is niet goed. Maar dus het presidentiële of het zich inbeelden in een bepaald presidentieel regime, dat komt vanuit het Franse. Maar ook de PS had al een plan klaar waarin gezegd werd, we gaan niet meer besparen in de gezondheidszorg. We gaan bedrijven nationaliseren. Dat was iets bescheidener geformuleerd, denk ik, in de presentatie, maar daarom niet minder pertinent, omdat het ook politiek was. Ik had gedacht, na de vorming van de regering, omwille van de coronacrisis gaan we nu even focussen daarop en op niks anders. En dat zal de volmachten waren of zijn 3 maanden. Dat zal 3 maanden duren. Dan zullen we zien na die 3 maanden, misschien nog eens 3 maanden, rustig. Want er moet heel veel besproken worden, politiek uiteraard. Hoe gaan we het financieren? Hoe gaan we de toekomst voorbereiden? Enzovoort. Dus ik vind het pertinente vragen. Maar ik dacht, laat ons first things first. U zegt nu ijdele hoop. Zij zijn eigenlijk al met heel andere dingen bezig. Ik had het graag nog wat uitgesteld. Wat mij opvalt is hoe de politiek deze week toch die crisis alweer
bijna aan het recupereren was voor het eigen grote gelijk of voor het eigen grote ideologische gelijk. Terwijl ik ervan overtuigd ben, er is een voor-corona en een na-corona dat ook de politiek een soort control-alt-delete zal nodig hebben van wat hebben we nu eigenlijk fundamenteel nodig in de politiek? Wat gaan nu die essentiële taken zijn van een overheid en hoe gaan we zorgen dat we hier weer uitgeraken? Want we kunnen eruit geraken, maar er zal verdorie veel voor nodig zijn. Want we verwachten veel van overheid, hè? We verwachten veel van overheid, maar ik wil misschien nog dit meegeven. De voorzitter van de Wereldgezondheidsorganisatie heeft gisteren een videoboodschap de wereld ingestuurd, waarin blijkbaar zijn we, dat is logisch, zijn niet het enige land waar dit soort jammerlijke taferelen plaatsvinden. Dus het politiseren van een gigantisch grote gezondheidsproblematiek. En de man zei wel, luister, kijk, please don't politicize corona, want als je dat doet, dan gaat je bodybags moeten bijbestellen. En dat is eigenlijk een beetje wat aan het gebeuren is hier. Hè? Dus dat is, de politiek is voor een groot deel bezig met zichzelf. De ene bestelt, de ander bestelt ook. De ene probeert dit, de ander probeert iets anders, om maar in beeld te komen en om te zeggen, kijk, een keer eens wat een flinke... Je hebt besteld, mondmaskers, hè? Daar hebt u het over. Hè? De mondmaskers. Worden in Wallonië zelf gemaakt. Absoluut. Maar kijk, als we nu in Wallonië al zover zijn dat we zeggen, luister, kijk, we gaan onze eigen mondmaskers beginnen fabriceren. Ja, waarom zou dat niet in Vlaanderen kunnen? Ik vraag het al een hele week aan ieder wie dat wilt aanhoren. In godsheer naam, doe jezelf een plezier. We hebben de textielfabrieken hier in Vlaanderen. Doe jezelf een plezier. Ja. Begin ze zelf te produceren. Maar het is ieder voor zich. En dat is het fenomeen... Het zou het niet mogen zijn. En ik denk dat er ik stel vast dat het er wat opbod is en ik betreur dat ten zeerste. En wij proberen dat ook te vermijden. Maar het is zeker zo dat het her en der het tak, en ik bedoel dat niet verkeerd, want dat is natuurlijk de oppositie en zo moet de rol spelen. Ook de kritische stemmen moeten er zijn. Maar het mag niet gaan over politiek die probeert aan elkaar de loef af te steken. En dat is een gevaar dat er zich inspeelt tussen partijen, tussen niveaus, maar zelfs ook lokaal, tussen gemeenten. Die doet dat, wat doen wij? Dus we moeten daar proberen verstandig mee om te gaan en te zien wat echt nodig is. En op korte termijn is dat uiteraard de gezondheid van de mensen. Dat is de prioriteit nu op vandaag. Want wanneer die medische sector, die medische crisis bedwongen zal zijn, wacht ons een economische crisis. En met man en macht wordt nu al geprobeerd om die impact zo klein mogelijk te maken. En ook dan verwachten we erg veel van de overheid. Die werkt maatregelen uit op alle mogelijke niveaus. De Europese ministers van Financiën hebben een akkoord bereikt over een pakket maatregelen ter waarde van 540 miljard euro. Het noodfonds kan alleen gebruikt worden voor de directe en de indirecte kosten van de medische crisis. Normaal gezien is het ook normaal gezien een tijdelijke crisis. Normaal gezien? Normaal gezien. Dus hopelijk is dat een tijdelijk crisis. Dus heel zwaar, maar tijdelijk. De belangrijkste vraag die je moet stellen is, kan ik mensen in veilige omstandigheden laten werken? Mm-hmm. En zolang die vraag niet positief kan beantwoord worden, dan is de tweede vraag van wat met de economie eigenlijk een beetje secundair. Wij zullen niet tolereren dat daar misbruiken zijn. Ik hoor hier en daar verhalen over misbruiken. Ik vind het een dikke schande als in zo'n tijden mensen misbruik zouden maken van maatregelen die wij als Vlaamse regering nemen. Ja, mevrouw Albers, hoe erg wordt het? Weten we dat? Ja, het is al behoorlijk erg. Hè. De Nationale Bank heeft eergisteren gezegd dat zij het schatten op 60 miljard verlies voor de economie. En dan gaan ze eigenlijk, ik ga het nog een beetje erger maken, maar niet te veel doemdenken, gaan ze eigenlijk uit van een lockdown van 7 weken en van een herneming naar een normaal niveau, dat er geen productiecapaciteit en zo verloren gaat. Dus dat zijn al vrij optimistische veronderstellingen. Om dat eventjes historisch te schetsen, dat is de ergste duik sinds 1876, als we de twee wereldoorlogen niet meerekenen. Dus dat is iets ongekend, ongezien in heel ons leven. Wat is nu het goede nieuws? Want we moeten ook niet allemaal bij de pakken gaan neerzitten. We kennen de oorsprong van deze crisis. Het gaat over een virus. Het is iets dat we wel ooit te baas gaan kunnen en die dus tijdelijk zou moeten zijn. En
We kunnen dit te boven komen. Vandaar dat het ook zo geoorloofd is om voor deze ongeziene crisis ook ongeziene maatregelen te nemen. En dat kan dan gaan over monetaire financiering van de Europese Centrale Bank, van Europa die met een plan gaat komen, van onze federale regering, onze Vlaamse regering. Dus eigenlijk op alle niveaus wordt er nu gekeken om tijdelijk heel hard om dat eigenlijk te geld overbruggen. Te pompen om dat te overbruggen. Maar die voorwaarde, u zegt het zelf, is om dat te overbruggen. Dus de voorwaarde moet wel zijn dat dat iets tijdelijk is en dat ondertussen onze bedrijven en dat we de veerkracht vertonen om terug die economie normaal aan het draaien te krijgen. En wat daar cruciaal zal in zijn, zijn de komende 4 weken. Ik denk dat de komende maand, hoe gaan we die unlockdown terug, hoe gaan we de economie terug heropstarten, dat die maand misschien de belangrijkste maand is voor onze welvaart van de komende 10, 20 jaar. Ja. Wat is de belangrijkste maatregel die men kan nemen? Als ik u dat zo op de man afvraag. Of is die al genomen? Belangrijkste maatregel is eigenlijk wat de ECB gedaan heeft. De ECB heeft eigenlijk de voornaamste, de bazooka, uitgehaald. Dus Europese Centrale Bank. De Europese Centrale Bank heeft een kredietlijn van 1000 miljard. Eigenlijk zou de Europese Centrale Bank doen wat Paul de Grauwe gisteren, denk ik, heeft of bij jullie aan de krant, heeft aangekondigd. Dus rechtstreeks de schulden die de staten zullen moeten maken, rechtstreeks financieren. Ik denk dat dat sowieso een conditio sine qua non is om enige stabiliteit in het systeem te brengen. De beslissing die gisteren genomen is, is een drietrapsraket. Er zijn verschillende beslissingen genomen, gericht op het stabiliseren van het economisch systeem. Maar er is één grote vraag, één grote vraagteken, waar geen enkele econoom vandaag, geen enkele zinvolle econoom, een antwoord op kan bieden, is hoe lang gaat deze uitzonderlijke situatie duren? Zolang als die virus overeind blijft en terugkomt in het najaar, want dat is een griepvirus die per definitie gaat terugkomen, alle specialisten zeggen dat, en de eerste vooruitzicht op een vaccin is begin 2021. Hoe gaan we die periode, tussen nu en dan, hoe gaan we daar een enige normale vorm van ondernemerschap, van economische activiteit kunnen ontwikkelen? Ja, we gaan toch moeten iets anders doen dan gewoon 6 maanden in lockdown blijven, want dan hebben we niks meer. Dat is waar. En dan zie je wel een aantal ondernemers die daar ook toe oproepen van ja, we gaan moeten leren leven om met corona te werken, maar wel met grote veiligheidsmaatregelen. Ja. Ook kijken van misschien moeten we wel allemaal een masker gaan dragen. Het was de CEO van Basics, bouwbedrijf, die bij ons zei, kijk, in alle omringende landen gaan de grote werven wel door, maar in België is dat niet mogelijk. En ik denk dat we heel verstandig, want volksgezondheid gaat voor natuurlijk, de komende weken gaan moeten zien van hoe kunnen we op een veilige manier hier en daar terug aan het werk. Ja, want anders overleven we het niet. Dat is eigenlijk de boodschap. Nee. We moeten opnieuw aan het werk met zoveel mogelijk, in zoveel mogelijk veilige omstandigheden, maar terug aan het werk. Ja, absoluut. En er zijn natuurlijk een aantal maatregelen die de liquiditeit van bedrijven hebben geregeld nu. Dat is goed, maar dat is korte termijn zaak. Een tweede belangrijke zaak toch is de tijdelijke werkloosheidsuitkeringen die een vangnet zijn voor mensen, waar we toch mogen zeggen dat de koopkracht niet helemaal verdwijnt van maar de mensen. Ook dat is tijdelijk. Maar ook dat het is tijdelijk. Maar dus veel, die mensen aan de andere kant, geleidelijk inschakelen van mensen, zijn er ook tekorten van mensen om te kunnen werken. Dus morgen hoop ik dat een aantal maatregelen genomen worden, ook rond die tewerkstelling van de tijdelijke werklozen, dat ze toch kunnen werken in bepaalde kritische sectoren. Dat denk ik dat goed is om toch wel meer mensen waarbij mensen van de ene sector. Ja, dat de uitwisselbaarheid van mensen enzovoort moet nu toch wel mogelijk zijn. En ik volg Isabelle, ik heb ook gelezen inderdaad van de CEO van Basics, maar andere manieren van werken moeten gevonden worden om geleidelijk aan toch binnen de situatie die we hebben, want u hebt gelijk, dat is misschien de tijd is onduidelijk, maar dat is ook een terugkeereffect dat we mogen verwachten. In China zit men nu vooral bang om dat Chinezen die vanuit het buitenland terugkomen het opnieuw kunnen bewerken. Ja. Dus we zullen op een andere manier moeten omgaan met onze sociale contacten. Want overleven we dat? Stel dat er in de herfst, zoals bij een griep, een herfst-winter... Niet als we zo in lockdown blijven zoals we nu zijn. Nee. U dus we moeten komt leren, uit de haven, maar een bedrijf als Katoenatie zijn andere overslagbedrijven cruciaal om voeding, maar ook baksters naar hier te krijgen. Cruciale bedrijven die zeggen, wij zijn altijd wel blijven werken in Spanje, in Italië, waar het
ja, waar het nog erger dan hier heeft toegeslagen. Maar hier in België wordt het heel kritisch. Dus ja, dat zijn wel dingen... Maar ook over de haven, ze werken wel verder. Maar inderdaad, ook daar moet er maat tegen nemen. Als je met zes in een busje zit, dan moet je afstand hebben. Sommige van hen enzovoort, zeggen van... Ja, gaat het nog wel lukken om voldoende volk daarom, naar ons vandaar te krijgen? Vandaar dat je die tijdelijk werklozen moet kunnen op andere fronten inzetten. Mensen die ook willen werken, met behoud van hun inkering en een betaling voor een nieuw werk dat ze doen, omdat er zoveel noden zijn. Ook in de voedingssector. Want vergis je niet, van de voedingssector is een cruciale. Nu al zijn er problemen van toevoer van een aantal voedingsproducten die uit het buitenland komen omwille van het niet kunnen verder werken door de crisis. Want dat ook voor de volksgezondheid is dat belangrijk. Het is misschien een boutade, maar ze klopt wel, hè. De werklozen van vandaag zijn de zieken van morgen. Ja. Als we te lang, als we te ver gaan met het volledig laten stilvallen van die economische activiteit, ja, dan gaan er ook doorvallen. Vandaar dat bedrijven nu al vragen van denk na over die exit-strategie. Ja. Begin daar na de paasvakantie aan. Ja, tuurlijk. Eigenlijk hadden ze daar eergisteren mee moeten beginnen. Ja. Het verhaal van de exit-strategie en het hernemen van een levensvatbare economische activiteit is dat is nummer één. Na het verhaal van het beschermen van zorgpersoneel is dat probleem nummer één. Kijk, onze werknemers die zijn echt niet van belang, die zijn echt niet van plan om morgen in onveilige omstandigheden in eender welk bedrijf te gaan werken. Ik ga niet naar een bedrijf om mijn leven te riskeren om morgen corona te krijgen en de dag erop dood te gaan. Ik leef niet om te... Dus er is een fundamenteel probleem als we niet voorbereid en hals over kop en die ene holder de bolder naar een soort exit-strategie gaan. Dus er moet een overleg komen... Met alle stakeholders, in het bijzonder dus de ondernemerswereld, maar ook de werknemerswereld. Ja, laten we nu eens een plan op tijd opmaken. Ja, en we gaan naar een stuk ander bedrijfsleven ook. Allee, we hadden al een probleem van human capital. Ja. Nu nog te meer. Want wie gaat het doen morgen? Maar, op welke maar manier? Gaan we dat dus plan bedrijven maken die dat ook we op zo'n tijd... sociale tax shelter hebben om een duurzaamheid in hun bedrijf te brengen, om in hun maatschappij iets te betekenen. Ik denk dat het een transformatieproces is. Ja. Wat we nu inzetten, dat in de feite nodig zal blijken om duurzaam te kunnen ondernemen in de gaat toekomst. Woensdag de Veiligheidsraad daarop ingaan en zeggen van we moeten stilletjes aan beginnen? Ik zit daar niet bij. Ik vind het al sowieso laat. Daar deel ik uw mening. Dat 15 april, wat normaal het einde 19 april is, dat men pas 15 april daar zal over beraadslagen. Maar goed, we zullen zien wat daaruit... U vindt dat het eigenlijk nu al... U zit morgen in de kern. Kan men sneller op die manier... Wel, in de kern gaat over de volmachten besluiten, maar ik zal zeker vragen waarom dat het zo laat was om daar nu verder mee te doen en een aantal strategieën te bedenken rond exit. En ik wil ook zeker een pleidooi houden voor jongeren. Want de situatie waarin... Want u hebt gelijk, het gaat niet alleen over het economisch, het gaat ook over het welzijn van mensen. Maar de tijd die jongeren nu in steden enzovoort niet kunnen in school steken of in andere zaken, dat is een echt cruciaal probleem als dit nog lang duurt. Dus daar moeten we toch proberen, geleidelijk aan, zeker jongeren die minder vatbaar zijn voor de ziekte, of te kijken hoe dat we daarmee kunnen omgaan. Niet iedereen heeft een thuissituatie die het toelaat om dat onderwijs verder te zetten op vandaag. Daarvoor denk ik dat de virologen gaan zeggen van eerst moet die piek voorbij zijn. Maar in die zin is corona op dat vlak, treft corona niet iedereen even hard. Of dat hoop ik. Corona moet niemand treffen. Maar goed, hier zijn wel degelijk segmenten van de bevolking die harder getroffen zijn, die dubbel getroffen zijn, omdat die in de armoede, omdat die zich in een situatie van armoede bevinden. Dus die worden dubbel zo hard getroffen door het probleem. Nu, corona is eigenlijk één grote resetknop. Zo moet je dat bekijken. Een socio-economische resetknop. We zijn nu meer dan een maand thuis. Iedereen heeft, bij zo'n spreken, leren werken van thuis. Jij ook. Dus iedereen werkt van thuis. Je gaat ook daarna, na de crisis, gaat je merken dat bedrijven ook een organisatie eigenlijk gaan moeten herbekijken. Want sommige bedrijven gaan zeggen, luister, kijk, als ik dit hier kan doen met minder personeel, zelfs op afstand, waarom moet ik dan zoveel personeel hebben als nu? Dus die vraag gaat sowieso komen. Dus er gaat een transformatie komen, ook van het manier van ondernemen. Ja. En anderzijds ga je mensen hebben die zich de vraag gaan stellen van waarom spendeer ik 2 uur 's morgens en 2 uur 's avonds in de file van Huppel de Pup naar Brussel en terug? Ik verlies eigenlijk heel veel tijd die ik anders zou kunnen besteden en misschien op een andere manier zou kunnen werken. Dus er is een fundamentele mindshift bezig en dat is ook een interessante evolutie. Ja. Die files ga ik nooit missen, maar je merkt tegelijkertijd wel
dat er kan heel veel op afstand. Wij maken elke dag kranten op afstand en dat is een behoorlijke klus. Maar moeilijk gaat ook en je ziet dat het lukt. Maar je merkt tegelijkertijd wel na een maand dat ook de nood aan bepaalde ontmoetingen wel heel groot is. Ook om te zorgen dat je organisatie of je onderneming goed draait. Dus ik denk dat het nog niet zo zal zijn dat na de lockdown dan iedereen maar op afstand zal werken. Maar we gaan wel veel meer dingen in vraag stellen. We gaan anders werken. Dus als een team goed al lang gekend is en we kennen elkaar, dan kun je op afstand wel veel doen. Maar als je het nog moet bouwen, omdat het nieuw samengesteld is, ja, dan heb je eerst nood aan teambuilding. En dus zal een andere kijk zijn, wat is een bureel? Wat bedoelt dan? Is juist een ontmoetingsplek waar je echt probeert die teambuilding te doen. En voor de rest kun je natuurlijk dan... Mag ik nog eens een laatste vraag stellen? Nog een ander onderwerp. Want mevrouw Ven zei hier verleden week... Ach, kijk, alles wat we nu... Al die kosten die we maken in de maatregelen die de overheden maken... Ja, we gaan die gewoon op één grote hoop zetten. Dat gaan we onze schuld noemen en we gaan verder gaan. Zal het zo simpel zijn? Ja, maar dat is al niet simpel. Wat je zegt, dat is niet simpel. Het zal, denk ik... hard zijn, maar het is niet onmogelijk. Het is niet zoals de financiële crisis... En die schuld crisis gaat ons niet op een of andere manier in de weg staan. Ja. We gaan die moeten afbetalen, generaties lang. Natuurlijk gaan we die moeten afbetalen. En daar zijn grote risico's aan verbonden. Als de ECB dat niet oordeelkundig doet, ja, dan kan er inflatie ontstaan, hyperinflatie. Als wij die schulden meeslepen en die economische activiteit die groeit niet mee, ja, dan heb je een heel groot probleem. Maar... het kan wel, als we nu al die wapens bovenhalen om dat te proberen tot een tijdelijke crisis te maken en daarna veerkracht tonen met de economie. Maar gemakkelijk zal het niet zijn, zeker niet. Onder de voornaamste economen wereldwijd, Krugman, Roubini, Schiltz, is er op geen enkele consensus. Niemand kan kijken in de toekomst, dus niemand weet wat gaat er gebeuren. Gaat je een V-vorm krijgen, met andere woorden een scherpe daling en een scherpe relance? Waar we allemaal op hopen. Ga je een U-vorm krijgen, dus eigenlijk een korte tijd van depressie en daarna terug omhoog? Of ga je een W-vorm krijgen? Of ga je een L-vorm krijgen? Een L-vorm is een depressie, gelijk je dat in het verleden ook hebt gehad. Dus wat gaat daar gebeuren? Dat hangt van zoveel dingen af. Maar corona is eigenlijk, heeft een set van domino's doen omvallen. En je kunt pas zien wat de eindrekening is als alle domino's gevallen zijn. En dat hebben wij niet in de hand. Dat is heel belangrijk. Maar een van de allerbelangrijkste domino's zijn nu de komende 4 weken. Ja. Hoe gaan we beginnen die lockdown te herorganiseren? Einde van deze afspraak op vrijdag. En daarmee is weer een politieke week netjes neergelegd.